Welkom bij Kikker TV. Vandaag gaan we kijken hoe het zit met de hondenbelasting. Waarom betalen we wel voor een hond en niet voor een paard? Er is de laatste tijd veel te doen over de hondenbelasting. Zou je er eens wat over kunnen vertellen? Ja, de hondenbelasting die bestaat al eigenlijk sinds de middeleeuwen en die was destijds bedoeld om overlast van zwerfhonden te vermijden. En eigenlijk ook de hond werd op dat moment als een transportmiddel gebruikt, dus dat was eigenlijk een soort van wegenbelasting avant la lettre, om het zo maar te zeggen. En dat is daarna opgenomen in de gemeentewet en daarin staat dat de gemeente hondenbelasting mag heffen als ze dat wil. En ik heb de indruk dat ze hier in de gemeente Sluis sinds vorig jaar weer bezig zijn met het handhaven van die regel. Oké, en waarom betalen we alleen maar hondenbelasting en geen belasting voor paarden of voor katten? Nou, het probleem is dat in die wet, eigenlijk in de gemeentewet, wordt alleen de hond specifiek vermeld als een te belastend dier. De reden daarvan is eigenlijk dat het heel moeilijk is om andere dieren aan iemand te linken. Een hond die zie je buiten lopen, vaak aan de leiband met zijn baasje. En die is meestal ook in huis. Veel moeilijker is dat voor paarden of bijvoorbeeld voor katten. Je zou kunnen stellen dat een kat ook voor veel overlast kan zorgen. Maar dus dat is de reden waarom dat alleen beperkt is gebleven tot een hond. Er is momenteel veel te doen op Facebook over de hondenbelasting. Jij bent van de VVD. Wat voor standpunt neemt de VVD hierover in? Nou, ik neem aan dat er naar aanleiding van die uitspraak in Den Bosch is natuurlijk heel die actie op gang gekomen. Terecht natuurlijk ook voor een stuk omdat die inkomsten van de hondenbelasting die gaan in de pot van de algemene middelen en worden dus niet gebruikt om voorzieningen te treffen voor hondeneigenaren. En ik vermoed dat heel veel gemeentes afwachten wat de uitspraak is van de hogere instanties hierin en vanaf dan een standpunt zullen innemen. En ik vermoed dat dat zal gaan in de richting van de afschaffing daarvan. Maar de algemene middelen kunnen ze goed gebruiken. En heeft de gemeente dan zelf het recht om zomaar te zeggen, nou, we hoeven dat geld niet? Dat zouden ze heel goed kunnen beslissen, aangezien dat de gemeentewet zegt dat ze het kunnen heffen. En dus ze zijn niet verplicht om het te doen. De gemeente kan ook beslissen om wel te innen, maar dan het geld te oormerken, zoals ze dat noemen. En het te besteden aan zaken waar dat hondeneigenaren wel iets aan hebben of waar dat er wordt gezorgd voor het opruimen van hondenpoep en dergelijke meer. En hoe komt het dat een kennel ontheffing krijgt en een stichting die honden opvangt niet? Ik weet niet precies hoe dat in elkaar zit, maar ik denk dat je als kennel een vergunning hebt om zulke bedrijfsvoering te houden. En die uitzonderingsregel die geldt dus voor mensen die op een professionele manier honden opvangen. Dat doet de stichting natuurlijk ook, maar ik vermoed dat daar andere regels voor bestaan. De gemeenteraadsverkiezingen komen eraan en de hondenbelasting is veel over te doen. Wat is het standpunt van de VVD over de hondenbelasting? Nou, ik vermoed dat we dat zullen afschaffen. Dit was Kikker TV over de hondenbelasting. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.